De regen leek aanvankelijk de grote spelbreker te zijn bij het 10e Oldtimer Festival in Twijzelerheide. Maar gelukkig klaarde het na enige tijd mooi op en kwamen de bezoekers in grote getalen weer naar het festival. Tien jaar geleden eigenlijk klein, toen waren er 4000 mensen, zeg maar. Dat was geweldig. Ja, en een aantal jaren is het natuurlijk gegroeid naar 9000. Op een gegeven moment, ja, als je een mooi evenement organiseert, wordt er doorverteld. En de mensen die geven dat een beetje door, hè, en dan krijg je steeds meer auto's. Ik zag je een NSU 1200C. Is die te keep? Nee, voor geen goud. Ik ben er 6 jaar mee bezig geweest te restaureren, die gaat niet weg. Ik wil gewoon het merk een beetje presenteren, want het merk dat komt in de vergetenheid. En het heeft Volkswagen en Audi groot gemaakt. Wat maakt een auto een Amerikaanse auto? Een Amerikaanse auto maakt dat het een grote auto is, met een dikke motor, een V8 en een brute geluid wat erin zit. De stoelen in een Amerikaan zijn ook altijd hartstikke mooi. Ja, ik heb hele mooie, dat zijn haast voor thuis zijn het, met vloersbekleding. En het is haast nog luxe dan je bankstel thuis. Ja, zo lekker zitten ze. Moet die nou ook echt heel lang en heel groot zijn? Nee, hoeft helemaal niet. Ik moet eigenlijk een kussentje op een stoel hebben, anders kan ik niet goed over het stuur heen kijken. Dan zie je de einde van de motorkap niet. Gewoon een Charger. De allereerste. Dus de eerste generatie, de 66. Ik weet niet of er de tweede van in Nederland is. Vast wel ergens in de schuur, maar niet geregistreerd in ieder geval. Een uniek exemplaar? Ik denk het wel. Qua de research die ik heb gedaan, nee, weet ik niet een tweede in Nederland. In België staat er nou een en in Zwitserland staan er een paar. Ik heb hem gekocht in 2009, ben ik er tegenaan gelopen. En ik wist eigenlijk niet wat ik kocht en de verkoper wist niet wat hij verkocht. En toen ik hem 1 keer gekocht had, toen kwamen we erachter dat het toch wel een vrij unieke auto was. Er is ook iets met de koplampen. Ja, dat is wel een vrij uniek systeem van deze auto. Die draaien om een as. Dus normaliter gaat er een kap voor de lampen weg, maar deze draaien met een elektromotor 180 graden om een as. En dat is met switches. En de auto's die te koop zijn, zie je ze meestal openstaan, omdat de motoren eruit gebrand zijn. Maar dat heb ik bij deze auto weer helemaal gerestaureerd. Heb je zelf gedaan? Heb ik zelf gedaan, ja. En wie is uitgekeken op de honderden oldtimers of de minder oude oldtimers, kon zich natuurlijk ook altijd nog vermaken met de Merchtemse steltenlopers uit België. Op zoek naar oude onderdelen of zich verbazen over de kunsten die met de BMX'ers werden uitgehaald.